Goedemorgen, dames en heren. Heel hartelijk welkom vandaag hier in Nunspeet bij de eerste voorrijdag van de jonge hengsten. We hebben de eerste voorrijdag verdeeld over 2 dagen. Vandaag en ook morgen zult u er een aantal voorbij zien komen met een totaal van 38 jonge hengsten die hier de volgende horde nemen in het hengse selectietraject. Ik zal u de dames en heren voorstellen die in de baan staan. U ziet in het midden Johan Hamminga. Hij zal de begeleiding verzorgen van de paarden en van de ruiters. Naar hem toe komt onze voorzitter van de HKC, Corrie Terpstra. En zij wil vooral even graag eerst het woord tot u richten. Ja, goedemorgen. Van harte welkom op de eerste voorrijdag. Het volgende selectiemoment in het hengstenselectietraject. In januari bij de tweede bezichtiging hebben we deze hengsten geselecteerd. En we zijn heel benieuwd wat ze vandaag onder het zadel laten zien. We hebben vandaag 22 hengsten en morgen de rest, dat zijn er 17. De bedoeling is dat de paarden op een ontspannen wijze worden voorgesteld. En dat we een goede beoordeling kunnen geven van de basisgangen. De aanwijzingen worden vandaag gegeven door Johan Hamminga. Dus het verzoek aan de ruiters en Amazones om zijn aanwijzingen te volgen. Een spannende dag denk ik voor eigenaren en trainers en Amazones en ruiters. Voor ons ook wel een beetje. We zijn heel benieuwd wat we vandaag te zien krijgen. Vanaf hier uit het midden heel veel succes vandaag. En dan geef ik nu het woord aan Johan. Ja, dank u wel. Goedemorgen. De eerste groep is alweer binnen. Ik denk dat die voorgesteld worden eerst door Traini. Ja, dankjewel Johan. We gaan eerst de jonge hengsten voorstellen die u in de baan ziet. En we beginnen met de nummer 14. En de eerste uit de startlijst heeft altijd de oranje band om. En nummer 14 is Wopke van Hielestedt Ustergaard. Een sterhengst van 2023. En hij wordt voorgesteld door Iris Wijnstra. Wopke is een zoon van Johannes 484 en zijn moeder is Tjarda F. Hielestedt Ustergaard, een stermerrie van Norbert 444. Wopke heeft een verwantschap van 18,49%, een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Hesseljan Oosterhof uit Soeldrop. En de tweede hengst uit deze eerste groep is Wald van de Hargeweg. Wald is een sterhengst ook uit 2023. Zijn vader is Auwert 514 en zijn moeder Fenna K. een sterpreferente merrie van Dries 421. Wald komt uit de merriestam 24, heeft een verwantschap van 18,1% en een schofthoogte van 1,63 meter. Wald is gefokt door NJM Kooijman uit Schoorl en in eigendom van Sjoerd Ruiter uit Nijbeets en Rut Chic uit Ely in Groot-Brittannië. Johan, ze zijn voor jou. Good morning, ladies and gentlemen. Here we are on our first presentation day in Nunspeet, and the first presentation day for the young stallions is divided in 2 days. So tomorrow we have another day for in total 38 young stallions here for the presentation day in the next level for the stallion selection. With number 14 you see Wopke van Hielestedt Ustergaard. Wopke is a 3-year-old star stallion from Mareline 25, sired by Johannes 484, and his dam is Tjarda F. Hielestedt Ustergaard, a star mare by Norbert 444.
Wopke has a kinship of 18.49%. His height at Widders is 1.65 and he's bred and owned by Hesseljan Oosterhof in Suldrup in Denmark. And with number 22 you see Walt van de Hargeweg. Walt is also a star stallion from 2023. Sired by Howard 514 and his dam is Fenna K. She's a star preferent mare by Dries 421. Walt descends from mareline 24. He has a kinship of 18.1%. His height at Widders is 1.63. Bred by N.J.M. Kooijman in School and his owners are Sjoerd Ruiter in Nijbeets and Ruud Chiek from Eli in Britain. Om hem nog een beetje uit te schuiven. Dat ja, dat. Nog een beetje wegdrukken. Of je een keer aandribbelt, niet erg. Dus je bent aan het trainen. Dat, schuif maar weg. Ja, precies, schuif maar weg. Zo, ja. Daar naartoe werken. Dat hij daar de lengte op leert zoeken. Juist. Goed. Oké. Zo, dan draaf je een keer weer aan. Dat is belangrijk, dat ze van het begin af aan leren de hand te volgen. Van het begin af aan leren over de rug te werken. En met name ook in die stap de lengte in de pas te krijgen. Dat is goed. Niet hoger hoor, Jelmer. Daar mooi, juist, daar mooi achteraan werken. En dan bereid je maar een keer voor een klein galopje. Vaak vanuit de wending gaat dat het beste. Braaf. Goed. Die kant op, Iris. Juist, die kant op. Nou zakt die hals er al wat beter in. Braaf. Ja. Mag eerst best even een beetje verlicht zitten, Jelmer. Laat hem eerst maar lekker makkelijk zo'n beetje... Ja, dat mag. Zo. Hoe beter een paard de rug kan gebruiken... Als wij wat lichter zitten, kan hij het vaak net iets makkelijker over de rug verwerken. Goed, Iris. Dat werkt, hè. Zo mooi volgen in de hand. Ja, schuif dat mooi weg. Oké. Keer weer draven. Keer op de andere hand. En dan eerst even weer terug in tempo. Even weer een beetje rust inbouwen. Zo. Even weer een beetje terug in tempo. Laat je hem op de wand een beetje opvangen. Laat die hals weer een beetje dalen. Zo. En dan bouw je weer op naar een linker galopje. Oh, braaf. Laat me even stappen zo, Jelmer. Juist, dat werk. Zo, ja. Goed. Daar komt hij al mooi op lengte, Iris. Dat werk, hè, dat hij zo de hand mee gaat nemen. Dat hij zich gaat ontspannen van boven. Dat is belangrijk. Mooi. Ja. En stappen, Iris. En wegdrukken. Lengte, lengte. Wegdrukken. Juist, dat leren. Zo, ja. Wenden, hè. Afwenden. Dan kan je mooi met je binnenbeen komen. Kun je daar mooi achteraan drukken. Vooruit. Van je wegdrukken. Zo. Dat werk. Goed. Goed. Juist. Oké. Bouw maar weer op naar een stukje draf. Zo voelen met been dat hij net mooi aantrekt naar voren. Ja. Goed zo. Ja, braaf. Juist. Deze houding. Niet hoger hoor, Jelmer. Niet meer opdrukken. Hij moet eerst gewoon leren dit werk leren. Zo er naartoe te lopen. Ja. Bouw hem een keer op naar een stukje galopwerk. Mooi, Iris. Zo er naartoe, hè. Zo uit de rust. Ja, braaf. Dat werk. Zo. En vaak vanuit de wending, hè, Iris, aanspringen. Dan kom je er makkelijker bij met je been. Ja, goed gedaan. Braaf. Zo, ja. Oké. Ja. Dat. Mooi. Juist. Oké, keer weer draven. Dat is goed hoor. Braaf. Het gaat meer om
Dat ze op de hulpen reageren, dat ze net mooi op lengte willen blijven. Mooi. Pak een keer een grote volt ook, Jelmer. En dan laat je hem daarmee in die grote volt een beetje zakken in de hals. Kijken of hij de hand nog wat meer wil volgen. In voorwaarts, neerwaartse richting. Braaf. Juist. Uitnodigen vanuit de wending gaat makkelijker naar beneden dan op het rechte eind. Juist. Daar. Nog een beetje toestaan, Iris. Ja, mooi. Dat werkt. Zo leren. Zo om jouw binnenbeen, zo net een beetje vragen. Leren dat hij daar mooi de hand volgt. Juist. Juist, Iris. Dat is de bedoeling. Dan krijg je wat meer ontspanning in de bovenlijn. Braaf. Een keer een stap overgaan. Is goed hoor. En dan in de stap ook direct weer uitschuiven. Direct weer lengte maken. Braaf. Goed. Daar zoekt het al beter op. Ja. Doorstappen. Zo doorstappen. Ja, dat werkt, Jelmer. Zo krijg je die stap actiever. Juist. En met meer lichaamsgebruik. Stap. Juist. Trek de hand weer weg, Iris. Ja, laat die hals vallen. Ja, daar achteraan. Druk dat maar weg. Naar voren. Juist. Dat scheelt hoor, als je hem zo vanuit je binnenbeen net een beetje buigt. En daar de hand op laat zoeken. Mooi. Mooi. Dat werk leren. Zo, ja. Goed zo. Dat werk leren. Mooi. Ja. Goed. Ja, dat is al een mooi begin van deze ochtend. Mooi ontspannen. Juist. En eigenlijk al gehoorzaam aan de hulpen voor die jonge paarden. Dus ook deze 2 ruiters vriendelijk bedankt voor jullie presentatie. Bedankt aan Iris en Jelmer voor de presentatie van deze jonge hengsten. En ook bedankt alvast Johan Hamminga. Wat een mooie begeleiding hier in de baan voor deze jonge paarden die natuurlijk pas 3 jaar oud zijn en nog zo groen als gras. Ik stel u graag even de andere leden voor van de HKC en de verrichtingsjury die in de baan zit. U hoorde net al voorzitter Corrie Terpstra. Zij wordt in de hoek bijgestaan door Ellen van Gastel en Popke van der Meulen. En aan de andere kant in de baan ziet u de dame en heer van de verrichtingsjury, Jos van der Wal en Gotien Sipsma. En ze zijn wat verder van elkaar verwijderd, zodat ieder op zijn eigen specialismes een invalshoek, een oordeel kan vormen over de verrichtingen van deze jonge hengsten. We zullen vandaag 11 van 2 groepen laten zien van jonge hengsten. Met uitzondering van groep 8, want nummer 24 is afwezig op de startlijst. En wij wachten zo op nummer 38 en 39. En zoals gezegd, de eerste op uw startlijst is degene die een oranje band om de bovenarm heeft. Zodat u ze altijd kunt herkennen. Well, ladies and gentlemen, this was the first group. Thanks to Iris and Jelmer for presenting them. We have 21 young horses today. One is absent, that's number 24. And all the others will be presented here for the presentation day. You already heard Corrie Terpstra. She is the chairwoman of the Stallion Selection Committee. And she is in the corner with Ellen van Gastel and Popke van der Meulen, also from the Stallion Selection Committee. And on the other side
You see Jos van der Wal and Grootteam Sipsma. And they also do the selection for the stallions. U ziet in de tweede groepen binnenkomen nummer 38 en nummer 39. En nummer 38 wordt gepresenteerd door Daan Visser. En dat is Wiebe D. van Sessing. Wiebe is een sterhengst, geboren in 2023. Hij is ook 3 jaar. Hij komt uit stam 50. Heeft een verwantschap van 17,96% en een stokmaat van 1,66 meter. Wiebe is een zoon van Tjebbe 500. En zijn moeder is Tamke van Nico Stables. Een model dubbel A-merrie van Uldrik 457. En zijn grootmoeder is Evelien Janneke B. Een model sport preferente dubbel A-merrie. De fokker-eigenaar van Wiebe is de familie Tank uit Vragender. En u ziet met nummer 39... Dat is Thierry W., ook een sterhengst. Hij komt uit 2022, is dus 4 jaar. Zijn vader is Auwert 514. Zijn moeder is Wanda Mincheka, een stermerrie van Pier 448. Thierry komt uit de merrielijn 110. Heeft een verwantschap van 18,35% en een schofthoogte van 1,69 meter. Hij is gefokt door P.J.M. Wilms Strijbos uit Grashoek en een eigendom van de familie Tank uit Vragender. En Thierry wordt voor u gepresenteerd door Sabine van der Loenhorst. Sabine en Daan, succes! You see here group number 2 with the stallion numbers 38 and 39. 38 is being presented by Daan Visser. It's Wiebe T. van Sessing, a star stallion from 2023. Wiebe is a son of Tjebbe 500 and his dam is Tamke van Nico Stables, a model double A mare by Uldrik 457. Wiebe descends from mareline 50. He has a kinship of 17.96% and his height at withers is 1.66. Wiebe is bred and owned by the Tank family in Vragender. And with number 39, you see Thierry W. Thierry W is a 4-year-old star stallion born in 2022 from mareline 110. He has a kinship of 18.35% and his height at withers is 1.69. Thierry is sired by Auwert 514 and his dam is Wanda Mincheka. She is a star mare by Pier 448. Thierry is bred by P.M. Wilms Strijbos in Grashoek and owned by the Tank family in Vragender. Ja. Zo, ja. Mocht hij wat te hard willen dan rij je een beetje schuin naar de wand en laat je hem daar een keer opvangen op de wand. Oh, braaf. Proberen dat in de hand zo minimaal mogelijk op te vangen. Zo, juist. Zo braaf. En dan gelijk weer een beetje toestaan dat hij op eigen benen zijn werk gaat leren. Dat is belangrijk hoor. Zo. Ja, wenden. Tuurlijk zijn ze gauw afgeleid en veel te zien. Braaf. Juist, dit werk. Beetje de wand gebruiken om hem een beetje af te stoppen. Dan hoef je met je teugel minder te doen. Dat is al beter gedaan. Zo. Juist, dat is mooi. Braaf. Dat werkt hoor. Zo leren. Braaf. Dat hij zich meer op zijn eigen benen mooi presenteert. Goed. Juist. Deze houding. Sabine? Ja. Juist. Ook maar rustig een keer afwenden, een keer van hand veranderen. Gewoon even een beetje naar eigen idee. Als je vindt
dat rechtsom wat makkelijker is, dan doe je iets meer rechtsom. Gaat eerst even om dat de paarden zich zo gemakkelijk mogelijk kunnen presenteren. En dat ze dat eerst doen wat de paarden zelf ook het meest bevalt. Dat is goed, Sabine. Laat die hals mooi in die richting. Juist. En maak daarin rustig wat kleine overgangetjes terug. Dat hij iedere keer leert zich op te vangen van achter. Juist. Zo braaf. Ja, dat werkt aan. Zo een beetje naar de wand toe sturen. Dat hij zich op de wand leert op te vangen. Zo. Ja, braaf. Zo, dan even weer stappen. En dan in de stap ook daar een klein beetje opzij drukken aan je been. Dat hij een beetje leert voelen wat kan er. Braaf, juist. En daar de hals weer een beetje toestaan. Hand een beetje weg. Dat hij leert van, oh ja, ik moet het op eigen benen doen. Juist, juist. Dat werkt. Mooi, mooi, braaf. Zo. Ja. Goed zo. Goed zo. Dat werkt leren. Ja, dat is al mooi, Sabine. Doe dat makkelijk zo in balans. Braaf. Galopperen. Braaf. Goed zo. Gewoon tijd nemen. En Daan, gewoon rustig je eigen ding doen. Als hij begint te lopen, ja, dan wordt het moeilijk. Dus eerst die controle maken dat je niet te veel met je hand eraan hoeft te zitten. Braaf. Zo. Juist. Juist. Eerst dit werk, hoor. Oh, precies. Zo, ja. Goed. Ja. Ja, beter Daan. Beter. Juist. Daar begint die hals al een beetje te dalen. En dan begint hij een beetje met zijn lichaam. Juist, dat is de bedoeling. Zo. Als je daar een keer een overgangetje naar de galop af kan pakken, dan zal dat mooi wezen. Zo, ja, dat is beter. Zo eerst zijn werk leren. Braaf. Goed zo, dan komt hij al mooi terug. Dan komt je ophouding ook al beter door. Dat werk. Ja. Ja, ga maar mee. Geef niks. Ga maar mee. Zo, braaf. Zo, goed. Even weer terug. Daar, ja. Laat die hals weer een beetje laag. Zo. En dan kan je nog een keer weer. Klein beetje helpen met binnenbeen. Tegenhouden. Buitenbeen naar achter. Ja, hebbes. Mooi. Beetje gemakkelijk zitten eerst. Beetje laten lopen. Ja, braaf. Laat hem een beetje geworden. Ja. Zo. Juist. Laat dat maar een beetje komen. Ja. Dat hij eerst nog wat groter galoppeert is niet erg. Laat eerst even een beetje lopen. Pas hem op, Sabine. Ja. Ja, oké. Mooi. Dat werkt, Daan. Braaf. Ja. Ja, braaf. Ja hoor. Goed zo. Een keer van hand veranderen. Dus laat eerst maar rustig, of die eerst even wat groter galoppeert is niet erg. Nog niet te veel willen tegenhouden. Laat dat eerst maar een beetje mooi die kant op komen. Dat is goed. Ja. Braaf. Zo. Veel go, veel energie. Maar dan is het aan, heel goed daar Daan. Dan is het aan jou Daan om dat te managen, mooi. Maar dan is het over het algemeen nog niet te veel tegenhouden. En dan laat je die energie, die laat je eerst nog maar even een beetje komen. Zeg joh, ik laat het eerst nog even een beetje lopen. En dan op een gegeven moment dan komen ze vanzelf meer terug. Dat is goed, Sabine. Zo galoppeert hij al mooi er tegenaan.
Ja, niet ronde maken, hè Sabine? Dan doe je je binnenhand een klein beetje voordrukken. Klein beetje ondersteunen met binnenbeen. Dat hij daar blijft. Ja. Zo, juist. Ja hoor, laat het eerst maar gewoon even lopen, Daan. Braaf. Goed zo. Braaf, heel goed. Zo, ja. Daar komt hij vanzelf. Komt hij vanzelf op terug. Braaf. Juist. Goed gedaan. Daar komt hij vanzelf op terug. Hij kan nooit zo hard lopen dat hij van de aardbol afloopt. Dus laat maar gewoon gaan. Zo, ja. Fijn. En daar wordt zijn draf ook makkelijker van, want nou wordt hij in de hals al wat makkelijker. Juist, dat werken, Daan. Nou krijg jij al een beetje meer grip op de houding en op het tempo van de draf. Dus ook al wil hij in de galop in het begin een beetje harder, laat maar gewoon een beetje komen. Kijk, nou krijg je het vanzelf mooier. Zo, ja. Goed. Goed, ga maar mee. Juist, mooi. Dat is de bedoeling, hè, Daan? Die kant op. Ja. Ja, braaf. Zo, ja. Goed zo. En stappen. Wenden, wenden en doorstappen. Wenden en weer doorstappen. Geef maar een beetje teugel. Nodig hem maar uit. Juist, juist. Geef maar een beetje teugel. Dat werkt. Ja, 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 ja. Braaf. Goed, goed. Zo, ja. Oké. Daar komt hij aan. Mooi. Kijk, dan begint hij al een beetje losser te worden, zo in de bovenlijn. Braaf. Zo begint hij te ontspannen. Dat werkt hoor, Daan. Zo kan hij het mooi leren. Goed. Dat is mooi ontspannen, Sabine. Zo stap je daar mooi doorheen. Ja, braaf. Mooi. Goed zo. Ja, ook deze Amazone en Ruiter. Heel vriendelijk bedankt voor jullie presentatie. Twee hele verschillende. Moest nog even een beetje de spanning nog even een beetje kwijt bij die van Daan, maar dat los je goed op, Daan. Want nou zie je al zo in 10 minuten dat hij dus toch wel wil ontspannen. Goed gedaan. Dus in het begin, als hij een beetje loperig, nou dan laat je dat gewoon even een beetje komen. En dan een beetje in de wending. En je laat hem een beetje op de wand, een beetje opvangen. En op een gegeven moment, ja hoor, dan kun je de hand wegdoen en dan loopt hij er zo achteraan. Succes. Zomaar een beetje uitbouwen. Met dank aan Daan en Sabine voor de presentatie van nummers 38, 39. En natuurlijk het fijne commentaar. Wij gaan door, dames en heren, met groep 3. En dat zijn de nummers 5 en de nummer 40. En nummer 5 heeft er zin aan. U ziet Wiebe D. En Wiebe wordt voorgesteld door Shannon van Manen. Wiebe is een sterhengst uit 2023. Hij komt uit Merrylijn 43. Hij is een zoon van Mathies 504. En zijn moeder is Famke van de Terp, een stermerrie van Marcus 491. Wiebe heeft een verwantschap van 18,45% en een schofthoogte van 1,63 meter. De fokker-eigenaar van Wiebe is J. van Dorp en E. van Dorp uit Schipluiden.
En met nummer 40, de gele band, ziet u Mart van de Noesterhoeve. En Mart wordt voorgesteld door Berber van der Meer. Mart is een stersport AA-hengst, geboren in 2020, dus hij is 6 jaar. Een zoon van Rommet 498. En zijn moeder is Petra Maaike van de Noesterhoeve, een stersportmerrie van Jisse 433. Mart komt uit merrielijn 45, heeft een verwantschap van 17,72% en een schofthoogte van 1,73 meter. Hij is inmiddels sport en AA en die AA heeft hij verdiend met een IBOP van 78 punten. Mart is gefokt en een eigendom van de familie Pieter Okkema uit Witmarsum. And ladies and gentlemen, you see group number 3 and the numbers 5 and the numbers 40. And number 5 is Wiebe Day, a star stallion, 3 years old, son of Matisse 504. And his dam is Famke van der Terp. She's a star mare by Marcus 491. Wiebe descends from mareline 43. He has a kinship of 18.45% and his height with us is 1.63. Wiebe is bred and owned by J. van Dorp en E. van Dorp in Schipluiden. And with number 40, you see Mart van der Noesterhoeve. Mart is already star, sport and a AA stallion, born in 2020, so 6 years old. Mart is sired by Rommert 498. And his dam is Petra Maaike van der Noesterhoeve. She is a star sport mare by Jisse 433. Mart descends from mareline 45. He has a kinship of 17.72%. His height with us is 1.73. And he deserved his triple AA status by IBOP with 78 points. Mart is bred and owned by the family Pieter Okkema in Witmarsum. Op je been, juist. Dat werkt hoor. Zo stapt hij wel mooi, Berber. In de hand ook steeds een beetje van je afdrukken, dat hij in die lagere lijn niet terugkomt in de neus. Dat je die neus daar naar voren, ja mooi. Dat is de bedoeling hoor, van een stap. Daar krijg je die stap in het frame op lengte en over de bodem mooi ruim en zuiver in de takt. Oké, maak je rust een keer wat overgangetjes naar de draf. Dat je, braaf, dat hij leert op je been te reageren. Juist. Doe eerst even licht rijden. Laat het ook voor die paarden in de rug zo gemakkelijk mogelijk maken. Juist. Ja, braaf. Vaak een keer wenden, hè, Shannon? Dat hij, braaf. Ja. Nog niet te dicht bij de spiegel, maar als hij zichzelf ziet, braaf. Blijf een beetje bij die spiegels weg. Zo, juist. Dit is wel mooi, Shannon. Juist, kijk. Daar komt de hals er meer uit. Daar krijg je meer rust in de bovenlijn van het paard. Goed hoor, braaf. Beetje naar links gesteld, beetje links gesteld. Dat hij niet in de spiegel kijkt. Zo, ja. Kijk. Hé, dat werkt, hè. Zo mooi erachteraan drukken. Ja, braaf. Goed. Juist. Nou gaat hij een beetje lopen, hè, Berber. Dus dan vang je even een keer weer op. Want dan knikt hij er te veel achter. En dan loopt hij in zijn lichaam als het ware voor zijn benen uit. Dus even een keer weer opvangen. Een keer weer toestaan in de hand. Even een keer weer terugzetten dat hij niet voor je uit gaat. In de hand gaat lopen. Precies, zo ja. Even weer de hand een beetje naar voren. Even een keer aantikken met binnenbeen. Dat hij de neus er weer wat uit krijgt. En dan begin je weer. Want anders dan kiept het net te veel voorover. Ja, ja, voor je mag zo. Juist. Dat is wel beter daar. Zo, ja. Ja, mooi. Kijk, dit werkt, hè. Dat je het wel voor je krijgt, Berber, dat is belangrijk. Zo.
En rustig inwerken, dat je niet te veel druk uitoefent in de rug van het paard. Zo. Mooi. Ja, dat werkt, Berber. Een keer op de andere hand. Zo rij je daar mooi tegenaan. Ja. Hij begint te ontspannen hoor, Shannon. Ja. De tijd heelt alle wonden. Gewoon mee, gewoon mee. Juist. Fijn. Goed zo. Zo, ja. Nog een beetje meer de hand naar voren zetten, Berber, dat je die neus nog iets makkelijker voor je uitkrijgt. Braaf. Ja, af en toe dan zet je met je hand zo'n beetje weg naar voren. Hey, ja, wijs hem de weg nog wat meer naar de horizon. Juist. Daar mooi achteraan, Shannon. Zo, dat mooi weg. Juist, dat is wel een mooi stuk. Ja, zo er naartoe hoor. Juist. Af en toe met je binnenhand een beetje wegzetten. Ja, braaf. Zo, een keer een galopje tussendoor. Daar waar het past, hè, Berber. Als je het als goed voelt. Braaf. Zo. Oké. Juist. Echt die neus meenemen naar voren. Ja, braaf. Ja, braaf. Goed gedaan. Goed gedaan. Juist. Ga maar mee. Ga maar mee. Ja, braaf. Dat werk. Ja. Zo. Juist. Daar naartoe. Ja. Oh. Goed. Keer weer draven, Shannon. Mooi. Pas op. Niet te veel in de spiegel. Beetje door rechts houden. Ja, braaf. Juist. Dat opzoeken. Naar voren, naar voren. Weg naar voren drukken. De weg naar voren opzoeken. Juist. Dat ja. Dat ja. Braaf. Ja, precies. Daar krijg je het aan het werk. Dan komen de ruglenden een beetje los. Doorstappen. Zo, doorstappen. Juist. Beter. Goed hoor. Ja. Mooi. Juist. Voor je houden, hè, Berber. Als je zo op zo'n lange zijde bent, dan doe je een klein beetje optillen aan de binnenteugel. Ondersteun je hem vanuit je binnenbeen. Ja, dat hij daar naar voren blijft. Anders dan krijg je gauw dat hij erin kiept. Zo. Oké. Dus een beetje helpen in de hand van... Daar ja. Ja, daar wat meer weg. Zo. Oké. Zo is braaf. Ja. Daar is beter, Berber. Nou krijg je het iets meer naar de loodlijn toe. Juist. Kijk, daar kan hij wat minder met zijn lichaam over het voorbeen heen komen. Nou komt hij mooier, blijft hij mooier op het achterbeen. Maak de wendingen niet te klein, dat je het wel in balans, dat paard het in balans kan houden. Zo, voor je. Oh, ja. Goed, mooi. Dat is goed, Shannon. Daar komt hij beter naar voren er tegenaan. Juist. Zo, ja. Dus af en toe in je hand, Berber. Mooi hoor. Daar naartoe werken. Kijk. Zo in de hand meenemen naar voren. Zo. Oké. Ja. En doorstappen, hè, Berber. Dat hij leert door te marcheren. Mooi. Ja. Goed. Ja. Goed zo. Daar naartoe, Shannon. Dat is goed. En doorstappen. Lengte maken en doorstappen. Ja, braaf. Zo. Oké.
Braaf. Goed. Weer rustig opvangen. Oh ja, juist. Oké. Ja. Zo, kun je weer draven, Shannon? Nee, Berber. Berber kun je weer terugnemen. Zo, braaf. Zo, ja. Ja. Kalm. Eerst een beetje opvangen en dan zet je het voor je. Ja, daar, ja. Nog een keer een beetje opvangen. Hand weer een beetje mee naar voren. Braaf. Zo. Oh, kom maar. Zo. Juist. Hand voor. Zo. Juist. En daar even weer stappen. Ja. Neem maar terug, Berber, naar de stap. Zo. Oh. Juist. Juist. Goed zo. Laat die hals daar naartoe zakken. Ja. Een beetje afstand houden van die anderen. Ja. Zo, ja. Mooi. Dat hoor. Goed zo. Daar achteraan stappen. Mooi. Ja. Kom maar. Zo. Dan druk je hem weg op één. Zo, braaf. Goed zo. Daar achteraan hoor. Ja. Goed zo. Daar stapt hij al, Berber. Braaf. Zo, daar naartoe, Shannon. Zo, ja. Goed. Ja. Beetje wegdrukken op één been. Zo, juist, weg. Zo. Mooi. Dames, bedankt voor de presentatie. Het is allemaal nog jong en het kan allemaal ontwikkelen als ze meer gaan zien. Zorg bij deze ook, Berber, dat je iets rustiger nog alles. Een beetje gestroomlijnder, nog niet te veel al aan beginnen te rijden. Laat het paard gewoon eerst even een beetje op eigen benen komen. Veel succes. Nou, dat waren Wiebe en Mart met Shannon en Berber. En het is straks mooi ook om te zien hoe de jonge paarden zich gaan ontwikkelen. Want we hebben naast een eerste voorrijdag ook nog een tweede en een derde voorrijdag. Een tweede in juli en een derde in augustus. We zijn inmiddels toe aan groep nummer 4. Dat zijn de nummers 19 en 21. En met nummer 19 ziet u Jip van Dulven. En Jip is een sterhengst uit 2023, 3 jaar oud. Zijn vader is Olbran 502 en zijn moeder is Janneke van Dulven. Een model preferente prestatie dubbel A-merrie van Tjalke 397. Gevolgd door Imkje van Panhuis, model preferent prestatie triple A. Jip komt uit merrielijn 10. Hij heeft een verwantschap van 17,88% en een schofthoogte van 1,66 meter. Jip is gefokt en in eigendom van Gabrielle van Tilborg uit Wijk en Aalburg. En Jip wordt voor u gepresenteerd door Iris Wijnstra. En met nummer 21 Inse RV. Ook een jonge sterhengst uit 2023. Zijn vader is Tjebbe 500 en zijn moeder is Nienke RV, ster preferente merrie van Harmen 424. Gevolgd door Ilona RV,
sterpreferente prestatiemerrie. Inze komt uit merrielijn 110. Hij heeft een verwantschap van 18,01% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt bij de familie van der Meulen-Veenje uit Garijp en in eigendom van Harm de Jong en Jikke van der Zijp uit Oude Haske. En Inze wordt vanmorgen aan u voorgesteld door Jelmer Ketelaar. Here you see group number 4, and group number 4 is the numbers 19 and 21. Number 19 is Jip van Dulven, Star Stallion from 2023. He's 3 years old, sired by Ulbrown 502, and his dam is Janneke van Dulven. She's a model preferent prestatiemare AA by Chalke 397. The next dam in the line is Imkje van Panhuis, model preferent prestatie AAA. Jip descends from mare line 10. He has a kinship of 17.88% and his height at Widders is 1.66. Jip is presented for you by Iris Wijnstra. And with number 21, Inse RV, a Star Stallion, also 3 years old, by Tjebbe 500. His dam is Nienke RV. She's a Star Preferent Mare by Harmon 424. And the next dam in line is Star Preferent Prestatiemare. Inse comes from mare line 110. He has a kinship of 18.01% and his height at Widders is 1.62. Inse is bred bij de familie van der Meulen-Veenje in Garijp en owned bij Harm de Jong en Jikke van der Zijp in Oude Haske. Het is nog net iets te hoog, dus druk dat maar gewoon een keer aan, dat hij doorstapt. Niet erg als hij daarin een keer een klein dribbeltje maakt, maar leer gewoon doorstappen, dat hij rek naar voren doorgeeft. Ja, dat. Juist, goed gedaan. Zie? Nou, en dan bouw je dat maar rustig op naar een overgangetje naar de draf. Ook in de draf blijf je een beetje wenden, dat die paarden leren op hun eigen benen hun werk te doen. Ja, zo. Ja hoor. Braaf. Dat werk, Iris. Goed zo. Laat hem dat zomaar opzoeken. Ja. Doe nog een keer vaker wenden, Iris. Dan kun je mooi voor je linkerbeen, kun je mooi een klein beetje zo naar buiten duwen. Als hij jouw linkerbeen eerst beter accepteert, kun je straks op de rechte lijn ook mooi een beetje door die linkerstelling rechtuit rijden. Braaf. Zo ja. Wenden door links. Leg anders het stokje een keer op de linker schouder, dat hij weet, als jij je linkerbeen aanlegt, moet ik een beetje door links. Juist, dat is al een mooi stuk. Keurig. Kijk. Dat is de bedoeling. Om met zo weinig mogelijk energie het meeste uit je paard te halen. Dat is mooi. Zo leren, hè? Dat hij zo de hand op gaat zoeken. Mooi. Ja, goed gedaan. Op de andere hand. Braaf. Ja, goed. Daar naartoe, Jelmer. Braaf. Ja, dan vang je rust een keer een beetje op en dan druk je hem een keer weer weg. Dat die, ja, mooi. Dat zijn mooie schakelingen. En het is ook belangrijk dat een paard van begin af aan leert dat hij met zijn lichaam zich makkelijk op kan vangen op het achterbeen en dan weer eruit. Braaf. Goed, Iris. Laat die hals daar mooi naartoe zakken. Ja, dat is de bedoeling, Jelmer. Dat is een mooie houding. Kijk, dat is de bedoeling van meer lichaamsgebruik. En natuurlijk is dat eerst nog week, zo'n verbinding.
Maar als je dat zo doorrijdt, dan wordt die verbinding vanzelf beter bevestigd. Goed zo. Tempo nog een beetje weer opvangen, Iris. Dat je wel steeds uitnodigt van, ik vang een beetje op, rijd er weer achteraan. Braaf. Dat je daar mooi mee werkt. Goed zo. Dat is een mooie houding, Jelmer. Keurig. Dat is de bedoeling. Zo, ja. Even een keer weer stappen. Ja, mooi. Hij zoekt het al beter op, Iris, nou je zo terugschakelt. Hij begint al in te zakken en hij begint al wat te dalen in de hals. Ja. Dat is ook belangrijk. Wij kunnen het alleen maar aangeven aan de paarden, maar die paarden moeten het overnemen. Alleen we mogen ze daar niet in tegenwerken. Wij moeten ze daarin mee zijn. Goed, ga maar mee, ga maar mee. Ga maar met hem mee, dat hij zich ontspant, dat hij opzoekt. En als wij veel wenden, zoeken ze de hand eerder op in de neerwaartse lijn. Dat is belangrijk. Mooi. Goed. Dat is de bedoeling, Jelmer. Deze lijn. Zo naar de hand toe. Ja, braaf. Goed. Zo, ja. Goed. Zo stapt die Jelmer. Dat is goed. Mooi, braaf. Dat werkt Iris. Hij begint het op te zoeken. En daar, als hij de hals daar wat laat zakken, dan wordt hij ook zachter in de aanleuning. Mooi. Dat werkt hoor. Zo begint die hals, zo rij hij die hals en zijn hoofd vanzelf meer eruit. Ja, rechterbeen. Desnoods doe je even een stokje een keer aan de rechterkant. Braaf. Ja, mooi. Dat werkt Jelmer. Hou een beetje afstand van de andere Jelmer. Even een keer afwenden. Ja, het is al opgelost. Zo, zo. Goed zo. Ja. Ja. Fijn. Mooi. Ja. Dat is goed, Iris. Ga daar gewoon in mee, hè. Druk hem zo vanuit je binnenbeen. Iets eerder wenden, dat je daar niet te veel... Want daar krijg je een beetje spanning. Nou, dan doe je iets eerder afwenden. Dan druk je hem straks vanzelf over de binnenhoefslag recht naar voren. Braaf. Ja. Zo. Precies. Ja hoor. Heb je hem al? Heb je het al? Oké. Zo. Ja. Goed zo. Dat op laten zoeken, Jelmer. Braaf. Wenden. Juist. Zo. Even zo doorrijden, Iris, dat hij zo de hand leert opzoeken. Ja, ja. Goed zo. Zo met rechts. Even een klein beetje bij. Drukken met je rechterbeen. Dat hij daar achter de hand aan meeneemt naar voren. Zo. Ja. Ja, die richting op. Juist. Dat is beter. Zo naar de hand toe drukken. Ja, ja, goed. En als je stapt, direct doorstappen, doorschakelen naar voren. Door. Geef maar teugel, geef maar lengte, laat hem maar zoeken. Laat hem die rek, juist, laat hem die rek maar opzoeken. Dat. Ja, ja, goed. Zo naar voren hoor. Ja. Ja. Goed zo, die kant op. Oké. Sowieso als een paard de hals beter op lengte, meer naar de horizontale lijn naar voren laat bewegen, laat je zijn lichaam beter los, wordt hij gehoorzamer voor je hulpen, krijg je meer effect aan je hulpen, krijg je het alles beter onder controle. Daar stapt die Iris, daar achteraan, zo die hals naar voren eruit drukken. Dan krijg je meer toegang tot zijn lichaam. Juist, kijk, dat leren. Zo, mooi. Dat werkt, Iris. Goed gedaan.
Ja. Zo, ja. Oké. Mooi. Ja. Braaf. Oh, kom maar, kom maar. Komt goed. Juist. Zo. Ja. Deze houding, Jelmer, dat is een goede houding. Ja. Klein tikkie buitenbeen, klein tikkie buitenbeen. Tik, tik. Ja, ja, hij pakt het. Zo. Ja. Oké. Neem maar rustig even een keer weer terug, Iris. Klein beetje helpen met stokje aan de buitenkant. Klein tikje erbij geven rechts. Ja, tikkie. Ja, mooi. Oké, ga maar mee. Laat hem maar afvloeien naar voren. Ja, laat hem maar afrollen naar voren. Zo, ja. Goed zo. Die kant op. Mooi. Kijk. Zie, daar heb je het al. Daar heb je het al. Mooi. Missie geslaagd. Zo. Oké, weer draven. Goed gedaan hoor. Zo leert hij dat makkelijkste. Juist. Zo. Daar naartoe hoor. Braaf. En weer stappen. Juist. En doorstappen, Jelmer. Ja. Dat leren zo op te rekken. Doorstappen, doorstappen, doorstappen. Ja, ja, geef hem die ruimte. Goed zo. Goed zo. Dat is de bedoeling hoor. Zo. Ja. Juist. Dus ook als je die paarden zo leert stappen, dan krijg je het hele mechaniek in een paard beter los. Alle gewrichten, pezen, spieren, banden, krijg je beter aan het werk. Want aan de stap kun je aflezen hoe een paard zich in zijn lichaam voelt. En hoe losgelaten, hoeveel mogelijkheden of hij heeft om te verruimen en om zijn lichaam te gebruiken. Zo. Een paard die zich vasthoudt in de stap, houdt zich vast in zijn lichaam. Dus leren dat ze de hals laten dalen, dat ze hun lichaam, met name ruglendenen, gaan gebruiken, dat ze hun gewrichten loslaten. Braaf. Dan ben je eigenlijk de beste fysiotherapeut van je eigen paard. Als je hem zo door zijn lichaam kan laten stappen. Zo ja, mooi. Dames en heren, vriendelijk bedankt voor jullie presentatie. Maar jullie kennen het spelletje al. Veel succes. Bedankt aan Iris en Jelmer voor het presenteren van Jip en Inse. Even de fysiotherapeut van hun eigen paarden geweest. Ik denk dat we aan het eind van de dag een heel boekje vol met mooie one-liners hebben van Johan. We gaan door met de groep nummer 5, dames en heren. En dat zijn de nummers 2 en nummer 16. En de nummer 2 is Wismar van HMV, een 3-jarige sterhengst. Hij wordt voorgesteld door Sabine van der Loenhorst. En Wismar is een zoon van Auwert 514. Zijn moeder is Wolkje van de Zunne. Zij is een model preferente AA-merrie van Alwin 469. Gevolgd door Corine Z, ster preferent prestatie.
Wismar komt uit de merrielijn 8. Hij heeft een verwantschap van 18,74% en een schofthoogte van 1,60 meter. Hij is gefokt door Vriesenstal van HMV in Olst en in eigendom van Handels- en Exportstal Heuker BV in Zevenhuizen. En nummer 16, Wouw van Vriesburg, ook een 3-jarige sterhengst. Hij wordt aan u voorgesteld door Margot Pirovano. Wouw is een zoon van Wolter 513. Zijn moeder is Doutsen van de Spokendam. Zij is een stermerrie van Johannes 484. En de volgende merrie in deze lijn is Dwars van de Spokendam, Kroonsport Preferent. Wouw komt uit merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,27% en een schofthoogte van 1,60 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Bert Elzinga en Anja Roos uit Nijenholt-Paden. Here you see group number 5 with the numbers 2 and the number 16. Number 2 is Wismar van HMV, a 3-year-old star stallion by Howard 514. His dam is Volkje van der Zunne. She's a model preferent AA mare by Alwin 469. And the next dam in line is Corine Z. She's a star preferent prestatiemare. Wismar descends from mare line 8. He has a kinship of 18.74% and his height with us is 1.60. Wismar is bred bij Vriesenstal van HMV in Olst en owned bij Handels- en Exportstal Heuken in Zevenhuizen. And the second stallion is number 16. His name is Wouw van Vriesburg and he is presented to you by Margot Pirovano. Wouw is a son of Wolter 513. His dam is Doutsen van de Spokendam. She's a star mare by Johannes 484. And the next dam is Dwars van de Spokendam. And she's a Crown Sport Preferent mare. Wouw descends from airline 25. He has a kinship of 17.27%. And his height with us is 1.60. He's bred and owned by Bert Elzinga and Anja Roos from Nijenholt-Paden. Dat ze naar voren kunnen, wel in aanleuning, dus wel met een lichte verbinding laten stappen, maar niet aan de teugel. Mooi. Dat, Sabine. Gewoon zo dat opzoeken. Mooi. Ja, en op je been mag je hem best een beetje wegdrukken, Margot. Dat je nog iets eerder met je been komen en zeggen, kom maar, kom maar. Ik ga jou begeleiden naar voren. Ik neem jou mee in de voorwaartse richting. Dat werk, hè, Margot? Dat leren. Dat hij kan volgen. Zo, ja. Dat is wel mooi. Zo, maak wel een keer een overgangetje naar de draf. Braaf. Kijk. Fijn. Zo, ja. Dat is goed. Zo leren. Sturen tussen je been. Ja. Mooi, Sabine. Juist. Hij wil ietsjes gauw nog te rond worden. Sabine, dus iedere keer een beetje met je hand zeggen van, kom maar, ik nodig jou iedere keer weer uit dat jij de neus meeneemt naar voren. Ja, braaf. Altijd de weg naar voren wijzen. Mooi, Sabine. Braaf. Al heel mooi rustig. In balans. Ja, keurig. Juist, dat ja. Dus dan mag je hem ook rustig in je hand een keer iets optillen naar voren en zeggen van ja, je moet naar voren blijven kijken. Je moet die neus een beetje mee, ja, die neus een beetje meenemen naar voren. Dus ja, dan moet je hem even een keer optillen en vooruit. Zo, dat hij zich niet over het voorbeen heen laat vallen.
Juist, dat is mooi. Daar naartoe. Dus dan drijf je hem ook net een beetje bij. Heel goed daar, Sabine. Daar naartoe, hè. Juist, dat werk. Ja. Zo. Juist. Die kant op, hoor. Margot, die kant op. Mooi zo naar voren. Mag ook rustig een keer weer hand veranderen. Maar ga daar maar in mee. Ja, ga maar in mee. Rijd daar gewoon vanuit je been achteraan. Dat hij het net iets mooier opzoekt nog. Zo. Ja, braaf. Die richting. Kom maar. Kom. Zo, ja. Net een beetje opdrukken. Goed, goed. Zo. Ja, goed zo. Daar komt al. Braaf. Ja, doorrijden met je been, Margot. Ja, en zelf doe je iets langer wachten in je bovenlichaam. Dat je iets makkelijker nog voor je uit kan drukken. Ja, dat komt. Zo, ja, kijk. Margot, mooi stuk. En dat is waar je bij een jong paard naar zoekt, naar de mooie stukken. Goed zo. Juist. Beter hoor, Sabine. Zo in de aanleuning. Zo in de verbinding. Ja. Kom maar. Zo. Maak het ook niet te moeilijk, maar gewoon voor jezelf. Je weet bij de camera dat je daar een beetje afstand van moet houden. Dat soms een beetje reactie geeft. Nou, dan wend je iets eerder af. Maar dan hou je het wel mooi goed zo daar. Daar krijg je de hals op de goede plek. Zo, een beetje met je rechterbeen. Ja, iets eerder wenden. Dat hij niet eerst naar binnen kan vallen. Ja. Ja. Ook in de galop een beetje afvloeien. Dat hij net iets makkelijker nog naar voren afrolt. Zo. Ja, want dat je hem dus niet in de hand ophoudt, Sabine. Laat hem wel op eigen benen, met eigen lichaam zijn werk doen. Of je maakt 1 keer een ophouding, maar dan weer zeggen we... nee, ik wil niet ingehouden rijden. Ik wil erachteraan kunnen rijden. Braaf. Zo, ja. Ho, ho. Eerst even weer terug, Margot. Want nou raak je het kwijt. En nou raak je de controle kwijt. Zo. Zo, ja. Dan pak je rustig een volte, grote volte. Dat je eerst even weer, juist, deze controle krijgt. En dan druk je hem een keer naar een overgangetje toe. Braaf. En doe maar in de grote volte, Margot. Ja, ga maar mee. Blijf maar even in de volte. Ga maar mee. Komt goed. Hij doet het. Braaf. Ja. Zo, ja. Oké. Braaf. Keer weer draven. Even weer terug. Even weer rust inbouwen. Zo. Keer op de andere hand. Even een keer stappen tussendoor. Zo, ja. Even een keer weer orde op zaken. Ja. Goed. Dat Sabine, laat die hals daar mooi naar voren. Ja, braaf. Daar naartoe werken. Kijk, mooi. Dat is mooi ontspannen. Hé, zo werken hoor. Heel goed. Ja, zo stapt die Margot. Doorstappen zo, hè. Doorstappen. Ja. Kom maar. Zo. Ja. Juist. Ga maar mee, Margot. Kom maar. Druk maar aan met je been. Juist. Dat werk. Ja, heel mooi, Sabine. Zo krijg je die galop al mooi rustiger. Linksgalop pakt hem ook heel makkelijk. Balans. Braaf. Zo, ja. Goed zo. Ja, mooi zo stil op 2 teugels. Margot, daar mooi zo tegenaan. Goed zo, Sabine. Ja,
Kijk. Nu wordt het al beter, hè, Margot? Ja hoor, braaf. Zo, ja. Dat werk. Juist. Gewoon de tijd nemen, Margot. En dan doe je het nog maar rustig een keer weer aanspringen. Maar deze rust inbouwen, dan accepteert hij je hulpen veel beter. Ja. Zo, goed. Ja. Kan hij nog één keer, Margot, galopje? Kun je hem nog één keer aandrukken? Ja, ja, braaf. Zo, dat werk. Dat werk. Ja. En weer rustig terug. Goed gedaan. Braaf. Als je het zo opbouwt in je training thuis, komt dat vanzelf, wordt dat beter. Komt vanzelf meer controle. Mooi. Nou draaft hij ook beter naar de hand toe, hè. Nou kun jij er een klein beetje meer achteraan drukken met je been. Zeg, kom maar jongen, druk er maar eens tegenaan, joh. Druk maar eens zo, ja. Kijk. Zo druk jij hem er mooier voorwaarts naartoe. Doorrijden zo met je been. Kijk. Dat is wat hij moet leren. Keurig. Oké, stappen en belonen. Zo kun je werken. Ja, en doorstappen. Leren dat hij echt gaat marcheren. Doorstappen. Doorstappen. Ja. Doorstappen. Dat werkt, Margot. Ja. Even een keer afwenden, Sabine. Ja, een beetje ruimte. Zo. Goed. Goed, dat is mooi. Ja. Zo werken, hoor. Goed. Ja, ook deze dames heel vriendelijk bedankt voor de presentatie van deze jonge paren. U zag... Ik heb geen geluid, geloof ik. U zag Wismar en Wouw. En inmiddels zijn wij met groep 6. En dat zijn de nummers 25 en nummer 13. En u ziet met nummer 25 Idewee, een sterhengst uit 2023. En hij wordt daar nu gepresenteerd door Ela Okkema. Ide is een zoon van Berend 517. En zijn moeder is Doutsen Marijke H. Een stermerrie van Harmen 424. Ide komt uit de merriestam 47. Heeft een verwantschap van 17,95% en een schofthoogte van 1,67 meter. Ide is gefokt en een eigendom van de familie Wiegersma in Dambord. En met nummer 13, de gele band om de bovenarm, ziet u Willem van Stal-Herven, een 3-jarige sterhengst die wordt gepresenteerd door Shannon van Manen. Willem is een zoon van Herre 524.
Zijn moeder is Trix van Stalherven en zij is een stermerrie van Wikke 404, gevolgd door stermerrie Bertilde van Stalherven. Willem komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18% en een schofthoogte van 1,63 meter. Willem is gefokt door de familie van Leeuwen uit Afferden en in mede-eigendom met André de Gouw uit 's-Hertogenbosch. Succes voor Ela en Janet voor de presentatie van deze jonge hengsten. Ja, wij vervolgen met de 6e groep. With group number 6, you see the numbers 25 and 13. 25 is Ida Way, a 3-year-old star stallion, sired by Beant 517, and his dam is Doutzen Marijke H. She's a star mare by Harmon 424. Ida descends from airline 47. He has a kinship of 17.95%, and his height with us is 1.67. Ida is bred and owned by the Wiegersma family in Damwoord. And the second stallion in this group 6 is Willem van Stalherven. Number 13. Willem is a son of Herre 524, and his dam is Trix van Stalherven. She's a star mare by Wikke 404. Willem descends from airline 25. He has a kinship of 18% and the height at withers is 1.63. Willem is a star stallion bred by the family van Leeuwen in Afferden and co-owned with André de Gouw in 's-Hertogenbosch. Juist, laat me gewoon lopen. Braaf, mooi, dat doe je goed. Kijk, dus niet te veel willen regelen. Heel goed. Gewoon meegaan. Drijf maar een keer bij met je binnenbeen. En je gaat gewoon mee naar voren. Juist. Juist. Dat doe je goed. Ga gewoon mee naar voren. Juist. Kijk, dat werk. Zo. Ja. Dat is al mooi in de aanleuning, Shannon. Heel goed hoor. Fijn. Braaf. Ja. Goed. Juist. Die kant op, Ela. Zo. Gewoon mee zijn naar voren. Gewoon leren die kant op te rijden. Ja, laat me gaan. Ja, mooi. Kijk, dat is belangrijk hoor. Vaak willen wij vanuit het zadel te veel regelen. Moeten die paarden gewoon... Heel mooi, Ela. Nou laat jij het gaan. Dus dan kan hij het ook makkelijker overbrengen. Dus niet aan de voorkant proberen vast te houden. Laat hem maar lekker lopen. Kijk, hey, komt vanzelf hè. Goed gedaan hoor. Zo mee zijn. Niet te veel willen regelen. Juist, mooi. Dat werkt, Shannon. Braaf. Goed hoor. Zo zakt jou mooi er tegenaan. Ja. Keurig. Kijk. Zo maakt hij een mooi beeld. Goed zo. Ja. Goed, Ela. Hij zakt er al mooi in. Super. Juist. Zo, ja. Neem maar een keer galopje, Ela. Ietsjes buitenbeen. Klein beetje stok. Ja, mooi. Ga maar eerst mee. Ga eerst maar mee. Zeg, kom maar. Kom maar. Ja, precies. Zo, ja. Laat eerst maar lopen. Dat komt vanzelf terug. Laat eerst maar gaan. Braaf. Juist. Keurig. Die kant op werken. Ja, braaf.
Goed. Ja. Oké, keer weer terug naar de draf. Goed gedaan. Zo, tijd nemen. Braaf. Ja. En doorstappen, hè, Jean? Leren dat hij daar, juist, dat leren. Dat leren. Zo krijg je het mechaniek in het paardenlichaam aan de gang. Doorstappen, doorstappen, wenden en doorstappen. Dat ze op moeten rekken over de rug. Ja, zo ja. Hand maar mee, Ela, en naar voren. En naar voren, ja. Goed, goed. Juist, druk hem maar gewoon aan. Als hij nog een beetje onrustig is in zijn hoofd, zeg jij, ik doe er nog een tandje bij. Ja, geeft niks. Eén weer stappen, opvangen, en weer stappen. Braaf. Maar laat de hand maar rustig een beetje mee naar voren. Oh, braaf. Goed zo. Goed zo. Daar naartoe. Ja. Oké. Zo. Precies. En dat je in het begin nog iets meer tempo nodig hebt, is niet erg. Wat erg is, dat ik een paard tegen zit te houden. Dat is erg. Mooi. Maar een paard moet eerst op eigen benen, eerst makkelijk om kunnen zetten naar voren. En niet tegengehouden worden door de mens. Zo ja. Ja, daar komt hij al, Ela. Goed gedaan. Ga zomaar rustig mee. Ja, braaf. Zo. Ja. Opvangen en toestaan. Laat die hand weer mee naar voren. Ja, daar heb je hem al, Ela. Heel goed. Die kant op rijden. Zo op laten zoeken. Juist. Goed. Braaf. Ga maar mee. Beetje met je rechterbeen nog bijdrijven, Ela. Ja, mooi. Dan zoekt hij die hand vanzelf op in voorwaartse richting. Ja. Mooi, braaf. Ja, kijk. Dat is de bedoeling, hoor. Daarin meegaan. Zo naar voren. Juist. Doorrijden zo, Ela. Doorrijden. Keurig, keurig. Dat werk, hè. Juist, juist. Kijk. Daar krijg je hem in de richting waar je graag wil. Hand heel gemakkelijk voor je uit. Die kant op. Zo. Ja. Mooi, dat is goed. Kijk. Zo, ja. Braaf. Nog een keer een stukje stap. Braaf. Zo, ja. Mooie overgang. En doorstappen. En doorstappen. Handen bij elkaar naar voren. Dat hij mooi uitschuift naar voren. Ja, druk daar maar achteraan. Stap maar door. Stap maar door. Hand mee naar voren. Ja, kan nog een beetje toestaan. Ja, braaf. Dan zoekt hij daar vanzelf de hand op. Zo, dat werk. Ja, ja. Oké. Oké, die kant op. Door. Geef hem nog een beetje teugel. Laat de teugel nog maar langer. Ja, daar komt. Goed zo, daar ja. Dus eigenlijk hou je het nog net te kort. Ga maar mee. Druk hem maar achteraan. Stap maar door. Ga maar mee, Ela. Kijk, daar gaat hij stappen. Braaf. Zo. Hey, dat werkt, hè. Dus vaak willen wij er nog te veel aan doen, hè. Laat maar gaan. Laat maar lopen. Juist. Dat hoofd en die hals zijn veel te zwaar om door die kleine armpjes van jou opgetild. Maar mijn armen zijn ook niet sterk genoeg. Dus laat maar lopen. Laat maar lopen. Zo, ja. Mooi.
Zie? Dames, jullie worden bedankt voor de presentatie. En veel succes. En laat maar gaan, hè Ella. Laat ze maar lopen. Op eigen benen. Dan wordt het veel gemakkelijker voor jou. Goed gedaan hoor. Met dank aan Ela en Shannon en de complimenten van Johan. Wat wil je nog meer? Na zo'n masterclass jonge paarden opleiden. En we zijn er ook heel blij dat we u kunnen melden dat Johan Hamminga ook de trainingsleider gaat worden van het Centraal Onderzoek. En daarin wordt hij bijgestaan door Wim Kazimier, die teamleider stal en verzorging zal zijn op het CO, waarbij hij ook aanvullende taken zal uitvoeren voor Johan. Mooi. Dames en heren, we zijn toe aan groep 7 en dat is de laatste groep voor de korte pauze die we straks inlassen. En daarvoor komen de hengsten in de baan met de nummers 3 en de nummer 20. U ziet met nummer 3 Zeger Wietske van het Koetshuis. Een 3-jarige sterhengst. Hij wordt gepresenteerd door Raymond Kortstra. Zeger is een zoon van Ulbe 506. En zijn moeder is Wietske van de Hinderweide. En zij is een stermerrie van Karst 362. De volgende merrie in de lijn is een sterpreferente merrie. Zeger komt uit de merrielijn 115. Heeft een verwantschap van 16,62% en een schofthoogte van 1,61 meter. Zeger is gefokt en in eigendom van de familie Stienstra uit Bemmel. En met nummer 20 ziet u Wilbert RM. Ook Wilbert is een 3-jarige sterhengst en hij wordt voorgesteld door Iris Wijnstra. Wilbert is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Aukje RM, een stermerrie van Velle 422, gevolgd door een ster AA-merrie. Wilbert komt uit merrielijn 167, heeft een verwantschap van 18,38% en een schofthoogte van 1,63 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Rudy en Tineke de Ram uit Noordwolde. With group number 7, we see the last group for a short break, and with the numbers 3 and 20. Number 3 is Zeger Wietske van het Koetshuis. He's a 3-year-old star stallion by Ulbe 506. And his dam is Wietske van de Hinderweide. She's a star mare by Karst 362. Zeger Wietske descends from mareline 115. He has a kinship of 16.62% and his height at Widders is 1.61. Zeger Wietske is bred and owned by the Stienstra family in Bemmel. And with number 20, you see Wilbert RM. And Wilbert is also 3 years old, star stallion by Auwert 514. His dam is Aukje RM. She's a star mare by Velle 422. And the next dam is a star AA mare. Wilbert descends from mare line 167. He has a kinship of 18.38%. His height at Widders is 1.63. He's bred and owned by Rudy de Ram in Noordwolde. And Wilbert is being presented to you by Iris Wijnstra en Zeger Wietske by Raymond Kortstra. Zo ja, gewoon even een beetje laten wennen. In de stap ook een keer voelen met je been. Kan ik hem in de stap voor mijn binnenbeen ook een klein beetje naar buiten drukken. En van binnen naar buiten gaat altijd makkelijker dan van buiten naar binnen. Dus eerst de hulpen een beetje leren dat hij voor mijn binnenbeen gemakkelijk een keer naar buiten kan.
Zo. Zo, ja, dat Iris. Dat vooral leren. Ja, mooi, mooi. Die richting hoor. Zo. Oké. Maar een keer weer aandraven. En vooral dat je die overgangetjes meeneemt. Dat het paard leert, als ik aandruk met 2 benen, oh, dan moet ik aandraven. Als ik 1 been, oh, dan moet ik opzij. Juist. Ja, en daar tegenaan, Raymond, en dat hij echt mooi de rek, de lengte opzoekt naar voren. Mooi. Ja, braaf. Ja, braaf. Zo. Dan ook even een keer met het stokje op de binnenschouder, Iris, dat hij zo... Braaf. Hier een beetje eerder wenden, dat hij niet voor de camera naar binnen valt. Braaf. Goed zo. Dat is mooi. Daar gaat hij. Ja. Kijk, daar zoek je het al mooi op. En dan druk je ook de hals al mooier naar voren. Dat werkt hoor. Zo. Kijk. Ja. Dat werkt doen. Mooi. En dan wordt er straks in de hals, wordt straks vanzelf beter. Hij gaat er vanzelf meer op zoeken. Kijk, keurig. Zo leren. Mooi. Ja. Goed aan denken, Raymond, dat hij zich niet net erachter knikt. Iedere keer dan met je hand een klein beetje helpen. Daar er tegenaan. Ondersteun dat vanuit je binnenbeen. Dat is mooi, Iris. Keurig. Daar kom je in de lijn die je graag wil. Zo. Mooi daar, Raymond. Kijk. Dat is meer naar de hand toe. Juist. Dat ligt bij dat paard nog een beetje dicht bij elkaar. Of hij is er net mooi tegenaan, of heel gauw knikt hij net een beetje weg. Dat is nog een heel dun lijntje. Maar iedere keer zeggen van nee, ik druk jou er zo tegenaan. Ja, dat hij zo de hand opzoekt en zo in verbinding komt. Ja. Zo, ja. Goed zo. Dat werk leren. Ja. En dan komt er ook al mooie rust in de paarden. Als je dan zo ziet, dan dat is maar even en ze worden al rustig en die ruiters kunnen al zo een beetje eraan beginnen te rijden. Nou, dat is eigenlijk wat we ook graag willen. Dat die paarden, heel mooi hier is, dat die paarden zich makkelijk laten bewerken. En mooi, dat is al mooi onder controle. Keurig. Dus controle, dat komt uit rust, uit ontspanning, uit balans. Juist. Dat is mooi, Raymond. Zo er tegenaan. Juist. Goed. Zo leren werken. Mooi. Even een keer weer stap. Braaf. Zo. En belangrijk dat je vaak korte stukjes. Dan kunnen die paarden dat beter opbrengen. Braaf. Als je stapt, laat die hals zakken. Braaf. Dat. Juist. Oké. Juist. En doorstappen, Raymond. Leer hem direct te marcheren in de stap. Een vlijtige, actieve stap. Ja. Ja, dat werkt. Want dan rolt die hals ook makkelijker uit. Krijg je hem ook makkelijker van je af. Ja. Ja, braaf. Oké. Doe een keer weer aandraven. En dan pakken we een keer een linker galopje mee. Tijd nemen. Dat je mooi vanuit een wending een keer een overgangetje meeneemt. Mooi, Iris. Kijk. Deze houding. Zo naar de hand toe. Braaf. Heel gemakkelijk maken voorin. Ja. Juist. Juist. Zo. Goed. Buitenkant een beetje begrenzen, Raymond. Ja. Hij zoekt het mooi op, Iris. Is goed hoor. Ja. Ja, heel goed. Zo werken. Goed zo.
Ja. Juist. Mooi. Dat werkt, Raymond. Goed. Goed. Ja. Nou, in de galop heb je al meer voorwaartse drang. Dus je verbinding wordt ook al beter. Ja, dat wordt al beter. Zo. Goed gedaan. Ja. Mooi. Kijk. Zo kom je daar mooi mee aan het werk. Zo leren die paarden beter uitgebalanceerd te galopperen. Een keer weer draven. Zo, goed. Zo werken, Iris. Zo, ja. Ja. Een keer op de andere hand. Tussendoor even een beetje laten zakken in de hals. Kijken of hij ook in de draf een beetje wil volgen. Zo. Juist. Ja, dat is al mooi, Raymond. Hij begint te zoeken in de neerwaartse lijn. Ja. Ja. Mooi. Even een rondje stappen en doen we zo even een keer een rechter galopje. Even tijd nemen. Ja. Laat hem maar stappen. Ja. Zo. Hij begint te zoeken, Raymond. Braaf. Hij begint op te zoeken, hoor. Is goed. Die kant op. Ja. Ja, mooi. Goed zo, Iris. De hals laat hij al zakken. Braaf. Dat. Ja, mooi. Goed zo. Zo krijg je het frame beter. En als hij de hals zo in die voorwaartse richting gaat gebruiken, kan hij rug en lendenen ook gebruiken. Kijk, dat werkt. Zo, ja. Daar naartoe drukken. Mooi. Nog 1 keer opnemen. Doe een keer aandraven. En een keer een rechter galopje. Goed zo. Dat werkt, Raymond. Dat is mooi. Ja, braaf. Goed zo. Ja. Fijn, Iris. Fijn. Ja. Dat is al in verbinding en komt al mooi er tegenaan. Goed zo. Dat werkt. Ja, keurig. Zo. Dat is de bedoeling. Zo leert hij mooi in verbinding er tegenaan te lopen. Goed. Goed, Raymond. Braaf. Goed. Even een keer terug. Ja, hij springt al terug, Raymond. Zo, ja. Goed gedaan. Braaf. Dat werkt. Ja. Oké. Keer draven. Mooi. Hier is. Daar gaat het marcheren, hè. Omdat hij de hand op begint te zoeken, krijg je daar al mooi een beetje rek, een beetje lengte in het frame. Zo. Daar gaat hij bewegen. Juist. Kijk. Dat is de bedoeling, Iris. Keurig. Mooi. Zo er tegenaan, hè, Raymond. Deze verbinding. Ja, pas op. Juist. Dan tik je een keer aan met het been. Zeg, hey, voor me uitblijven. Niet erachter kruipen. Ja, zo. En een keer weer een overgang maken. En geleidelijk aan de hals laten zakken. Zo. Ja. Braaf. Fijn. En doorstappen. En leren stappen. Ja, doorstappen. Doorstappen. Juist. Goed.
Ja hoor, zo leren opzoeken in een voorwaartse richting. Mooi. Ja, braaf. Klein beetje helpen nog, Iris, dat hij nog een tandje meer aantrekt. Ja, dan komt die hals nog mooier eruit. Zo, daarheen hoor. Ja, kom maar. Ja, precies. Dat. Zo, doorstappen. Doorstappen. Juist. Daar leren werken. Mooi. Dat is de bedoeling. Goed gedaan. Ja, dames en heren, bedankt voor de presentatie van jullie hengsten. En veel succes in de verdere opleiding. Netjes, ziet er heel netjes uit. Dus ga zo door. Tot de volgende keer. Dank aan Raymond en Iris voor het voorstellen van Zeger, Wietske en Wilbert. En dank ook Johan voor de begeleiding. En dames en heren, we gaan even een kwartiertje koffiepauze nemen. En dan zijn we zo dadelijk weer bij u terug met groep 8. Oh, ladies and gentlemen, this was group 7. We're going to have a 15 minutes coffee break and we'll be back with you with group 8 in 15 minutes.
Dames en heren, wij vervolgen ons programma op deze eerste voorrijdag met groep 8. Nummer 24 is afwezig, maar daarvoor in de plek gaan wij zo dadelijk nummer 30 zien. Dus nummer 30 en nummer 32 komen zo bij groep 8 in de baan. Welcome back, ladies and gentlemen. Dan the second part of this presentation day. Number 24 is absent in group 8, but in that place we will see number 30. So it's number 30 and number 32. En met nummer 30 ziet u binnenkomen Ide van der Rijp, een sterhengst uit 2023 en hij wordt gereden door Jelme Ketelaar. En Ide is een zoon van Gosse 526. Zijn moeder is Hotske BL, een ster A-merrie van Johannes 484, gevolgd door een ster dubbel A-merrie. Ide komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,75% en een schofthoogte van 1,63 meter. Ide is gefokt en in eigendom door de familie Kappert uit Verwert. En met de gele band, en dan is ook altijd de tweede hengst op de startlijst, is nummer 32, Winston van de Beestmanweg. Winston is ook 3-jarige sterhengst en hij wordt voor u gepresenteerd door Shannon van Manen. Winston is een zoon van Hilbrand 525 en zijn moeder is Femme van de Beestmanweg, een stermerrie van Nane 492. En de volgende merrie is Mout van Boerboom, Kroonsport AA. Winston komt uit de merrielijn 10. Hij heeft een verwantschap van 18,55% en zijn schofthoogte is 1,62 meter. De fokker is de familie Franke uit Aalten, S. Frenken, en eigenaar S. en JHH Frenken, ook uit Aalten. En met deze twee zonen van Hilbrand en Gosse ziet u ook al de eerste lichting van deze jonge hengsten. And ladies and gentlemen, you see this group number 8, and that's the stallion numbers 30 and 32. Number 30 is Ide van der Riep. He is a 3-year-old star stallion and presented by Jelme Ketelaar. Ide is a son of Gosse 526, and his dam is Hotske BL, and she's a star A-mare by Johannes 484. And the next dam in line is Mieke BL, she's a star double A-mare. Ide descends from Mareline 25. He has a kinship of 18.75%, and his height with us is 1.63. Ide is bred and owned by the Kappert family in Verwert. With number 32, that's the yellow band on the upper arm, Winston van de Beestmanweg. Winston is a son of Hilbrand 525. His dam is Femme van de Beestmanweg. She's a star mare by Nane 492. Winston descends from Mareline 10. He has a kinship of 18.55%, and his height with us is 1.62. Winston is bred and owned by the Frenken family in Aalten. En ze leren daarbij ook direct al wat gehoorzamer te worden aan de hulpen. Dat is mooi. Ja. En iedere keer weer de hand op laten zoeken, dat ze niet de hand te veel tegenkomen. Wij kunnen alleen maar contact
houden. Wij moeten alleen maar contact houden. En het paard moet dat omzetten naar de aanleuning. Zo ja, dat is goed, Jelmer. Laat het hoofd daar mooi naartoe. Keurig. Dat principe van paardrijden. Dat ze het op gaan zoeken. Juist. Zo. Daar, juist. Daar in de verbinding. Mooi. Goed gedaan hoor. Zo. Juist. Komt orenspel er mooi op. Krijg je een mooie mond. Ja, braaf. Dat mag. Ja, dat is helemaal niet erg voor zo'n jong paard dat hij dan een keer afgeleid is. Maar je ziet mooi de mond gesloten, mooie witte schuimkraag en mooi orenspel. Zo. Iedere keer weer je hand een beetje mee naar voren drukken. Dat ze de neus mooi mee kunnen nemen naar voren. Daar er tegenaan, Shannon. Dat is mooi. Ja. Zo. Ja. Zijn stoere jongens. Zo ja, braaf. Die eigenlijk moeten leren met hun krachten nog beter om te gaan. Zo ja, heel mooi, Shannon. Juist, kijk. Nou kan hij met zijn krachten braaf omgaan en gebruiken in de goede richting. Keurig. Ja, dan vangt hij ze ook heel mooi op in zo'n overgang. Juist, en stap. En stap. En laat die hals vanuit de schoft dalen. Zo, dat werk. Ja. Daar krijgen ze losser van en beter van in het ruggebruik. En als een paard zijn rug en lendenen goed kan gebruiken, kan hij over de bodem ook zuiver in de takt stappen. Zo, braaf. En dat hij eerst nog een keer een gehaast pasje maakt of een dribbeltje maakt, is niet erg. Mooi. Daar naartoe, Shannon. Ja. Nog een beetje afvloeien, houd hoofdje omhoog, houd kopje omhoog en iets lichter gaan zitten, dat hij de rug nog een beetje makkelijker ontspant. Beetje licht van boven zo. Ja, anders dan houdt hij zich nog een beetje bol op de lendenen. Braaf. Goed zo. Daar komt het al. Mooi. Dat werkt hoor. Dus ook als je voelt dat het paard onder je nog net een beetje opspant van boven, nou dan even je zit wat lichter, even een beetje af laten rollen naar voren, dat hij het net even wat makkelijker heeft in de bovenlijn. Juist, dat is goed, Jelmer. Die kant op. Zo, braaf. Ja. Goed zo, dat werk. Juist, dat is mooi, Jelmer. Galop maakt voorwaartse drang. Juist. Daarom krijg je hem ook in de galop makkelijker naar de loodlijn toe, makkelijker naar de hand toe. Zo werken, hè? Zo mooi naar voren daar tegenaan. Zo. Ja, ja. Daar stapt die Jelmer. Zo maakt hij meters. Goed. Ja, braaf. Ga maar mee, Shannon. Braaf. Goed zo. Dat werkt, hè? Zo, ja. Zo mee naar voren. Oké. Braaf. Dat is een scherp paard, dus die moet nog een beetje zo een keer vaker aangalopperen nog, Shannon. Dat hij iets makkelijker nog zich ontspant. Kijk, braaf. Vooral die laatste sprongen, dat hij terugkomt, dan krijg je al meer lossigheid. Braaf. Zo, ja. Dus iedere keer leren, kort stukje even aan te galopperen, dat hij zich daar nog wat makkelijker in ontspant. Dat is beter op lengte, Jelmer. Dat is al beter op lengte. Ietsjes optillen met de hand. Hé, daar. Ja, daar is het werk.
Juist, daar is het werk. Mooi. Dat is alweer beter, Shannon. Braaf. Zo, goed zo. Ja. Goed gezien. Juist. Mooi. Braaf. Ja. Nou pakt hij mooi aan, Jelmer. Daar krijg je een mooie verbinding naar voren, naar de hand toe. Ja. Braaf. Zo. Juist. Ja, schuif nog maar een keer aan. Zeg, doe maar jongen, stap maar door. Ja, braaf. Leren dat hij zijn lichaam in de stap daar gaat gebruiken. Dat is mooi. Dat is mooi. Braaf. Belangrijk hoor. Dat werk, Shannon. Heel belangrijk. Mooi. Dat is mooi in de verbinding, Jelmer. Mooi in de aanspanning zo. Keurig. Mooi in het orenspel. Ja. Oké. Zo werken. Meer hoeft een jong paard niet te leren om, als hij zo in de verbinding, zo naar de hand toe wordt gereden, dan kan hij zijn lichaam, zijn spieren het best ontwikkelen. Ja, en dan weet je soms nog niet hoe of een paard, waartoe een paard allemaal in staat is. Opleiding van een jong paard, een van de allerbelangrijkste situaties eigenlijk voor wat garant staat voor de kwaliteiten op hoger niveau. Zo ja, mooi zo stappen. Als een paardspier technisch goed ontwikkeld wordt, ja, dan is hij tot veel in staat. Dame en heer, bij jullie is dat in goede handen, dus heel veel succes. Dat waren ze. De eerste Hilbrand en Gossen. Voorgesteld door Jelmer Ketelaar en Shannon van Manen. Wij vervolgen met groep 9. En in groep 9 zien we de hengsten nummer 1 en nummer 31 van de startlijst. En de nummer 1 is Wietse W. Wietse is een 3-jarige sterhengst van Wieboud 511. En zijn moeder is Fleur Oet Olle Kloosterveen. Een model sportmerrie van Maaien 440. En de volgende merrie is Lisanne van het Skanswieke Stermerrie. Wietse komt uit de merrielijn 28. Hij heeft er een verwantschap van 17,2%. En zijn schofthoogte is 1,61 meter. Wietse is gefokt en in eigendom van een familie Weidenaar en Buitenpost. En hoe mooi is het dan dat hij hier gepresenteerd wordt door Afke Weidenaar. En met nummer 31 ziet u Wobbe T. van Sessing, een 3-jarige sterhengst. En hij wordt gepresenteerd door Marijke Boelen.
Wobbe is een zoon van Faust 523. En zijn moeder is Jinne T. van Sessing, een kroon AAA-merrie van Tiede 501. Gevolgd door een model Sport AA-merrie. Wobbe komt uit de merrielijn 44. Hij heeft een verwantschap van 18,45% en zijn schofthoogte is 1,68 meter. Wobbe is gefokt en in eigendom bij de familie Tank in Vragender. Wietse en Wobbe, Afke en Marijke. Succes met jullie presentatie. You see number 1 and number 31. They are from group number 9. Stallion number 1, that's with the orange band on the upper arm, is Wietse W. He's a star stallion born in 2023, the son of Wieboud 511, and his dam is Fleur uit Olde Kloosterveen. She's a model sport mare by Maaie 440. And the second dam in the line is Lisanne van Skanswieke. She's a star mare. Wietse descends from mare line 28. He has a kinship of 17.2% and his height at Wittes is 1.61. Wietse is bred and owned by the Weidenaar family in Buitenpost. And Afke Weidenaar is presenting him. And with number 31 you see Wobbe T. van Sessing. Wobbe is being presented by Marijke Boele. And Wobbe is a star stallion, also 3 years old, sired by Faust 523. And his dam is Jinne T. van Sessing. She's a crown AAA mare by Tiede 501. Wobbe descends from mare line 44. He has a kinship of 18.45%. His height at Wittes is 1.68. And he's bred and owned by the Tank family in Vragender. Braaf. Dat is goed, Apke. Zo, ja. Zo die hals eruit rijden. Ja. Goed. Juist. Gewoon doorrijden. Ook al komt hij een keer even iets tegen de hand in. Gewoon doorrijden. Mooi. Dat werkt, Apke. Zo. Zo maakt hij een mooie houding. Daar tegenaan. Ja. Juist. Iets actiever. Apke. Klein beetje bijdrukken, dat kan. Ja. Mooi. Dat werkt, hè Marijke? Zo er tegenaan. Juist. Dat beeld. En daarin speel je een beetje met houding en met tempo. En af en toe vang je een beetje op. Ga je weer een beetje mee. Vang weer een beetje op. Braaf. Juist. Goed zo. Zo mooi verzorgen in de hand. Ja, ga maar mee, ga maar mee. Braaf. Dat wel, als hij een keer aangaloppeert, dan gewoon lekker mee, lekker. Laat dat eerst even een beetje afrollen. Braaf. Juist. Zo. Dat is goed, Apke. Zo loopt hij mooi er tegenaan. Zo krijg je een mooi opener in het front. Ja. Mooi. Nog even een keer weer draven, Marijke. Liever een paar keer vaker even aangalopperen, dat ze de ontspanning vinden daarin. Mooi hoor. Hey, zo mooi er naartoe. Ja. Daar, ja. Zo'n beetje verzorgen in de hand. Beetje masseren zo in je vingers, dat die de mond mooi ontspant. Ja, dat werkt. Goed zo. Goed zo. Dat werkt. Juist. Mooi. En daarin, Apke, kun je best een beetje schakelen. Kun je hem best een keer een beetje aanzetten en weer opvangen. Dat hij net een klein beetje impuls erbij krijgt vanuit jouw onderbeen. Ja. Goed. Juist. Doe maar een keer een galoppie, Apke.
Braaf. Zo. Oh. Ja. Juist. Laat eerst maar even een beetje galopperen, Marijke, dat hij even de ruimte een beetje krijgt. Ja, laat hem een beetje afrollen naar voren. Dat werkt. Ja. Goed zo. Dat werkt, dat komt al. Ja. Zo. Mooi, dat. Juist. Klein beetje bijdrukken met je onderbeen, Abke, dat je het wel net ondersteunt. Braaf, goed zo. En als je stapt, laat je hem direct weer zakken. Direct weer naar voren. Doorstappen. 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 Dat werkt leren. Ja. Ja. Doorstappen naar voren. Goed. Gaat er straks vanzelf nog meer opzoeken. Zo. Ja. Mooi. Doorstappen. Doorstappen. Ja. Leren. Leren dat ze aan het schrijden komen. Dat ze aan het marcheren komen. Doorstappen naar voren. Ja. Goed zo. Ja. Ja. Dat werkt, Abke. Daar begint te komen. Daar begint te komen. Nou begint hij uit te leggen. En dan begint hij ook meters te maken. Ja, dat leren. Zo, ja. Mooi. Zo dan. Nog een keer weer opnemen. Doe nog een keer een rechter galopje. Ja. Beetje vlijtiger aan. Juist. Een beetje vlijtiger aanzetten, Abke. Tek. Ja, maakt niet uit. Maakt niet uit. Zo. Juist. Goed zo. Nou begint hij al makkelijker, Marijk. Nou begint hij al losser. Zo, ja. Hou goed de buitenteugel bij, Abke. Als je aangaloppeert, heeft hij iets meer steun nodig aan de buitenkant. Tikkie buitenbeen. Tikkie buitenbeen. Doe maar, tikkie. Juist, daar heb je het. Zo, ja. En het gaat nog makkelijker als je het stokje aan de buitenkant houdt. Zo, dat werkt, Marijk. Goed. Ja. Ja, zet hem een keer aan, Abke. Zet hem een keer. Ja, precies. Ja. Beetje rek erin maken. Ja. Ja. Mooi. Daar achteraan, hoor. Zo, dat werkt leren. Zo ernaartoe. Juist. Juist. Oh, braaf. Oh. Ja. Daar achter de hand aan. Ja. Stap maar door. Ja, precies. Dat mag hij wel een beetje leren. Dat hij nog iets meer doorstapt. Ja, dat. Doorstapt naar voren. Ja. Zo. Ja, mooi. Goed zo. Daar zakt die hals er mooi in, Marijke. Dat werkt, hoor. Ja, en door, en door. Wenden, ietsjes inbuigen en laten zakken. Dat je achter de hand aan, naar voren, daarheen werkt. Ja, ja, zo. Goed, goed. Door naar voren. Mooi. Ja. Doorstappen, doorstappen. Kan nog ietsjes bij, Abke. Kan nog, ja. En leer op 2 teugels. Dat je ook die rechterteugel ook contact. Dat hij ook daar een beetje tegendruk
kan geven. Als wij de teugel los hebben, kan hij ook geen tegendruk geven. Dus kan hij aan die kant ook niet oprekken. Dat is wel belangrijk. Dat je net een beetje steun geeft aan de rechterkant. Dat hij doorstapt naar voren. Ja, door. Zo, daar. Ja, daar komt hij aan. Braaf. Zo, daar krijg je het. Kijk. Nou wordt stappen. Nou begint hij het frame uit te leggen. Daarheen hoor. Door. Ja. Zo. Oké. Ja, mooi. Dames, bedankt voor de presentatie. En heel veel succes in de verdere opleiding. Dat waren Wietse en Wobbe, voorgesteld door Afke en Marijke. Wij vervolgen met groep 10. En in groep 10 zijn de nummers 15 en 37. En met nummer 15 ziet u meteen binnenstappen Ime van de Grote Welen. Een 3-jarige sterhengst en hij wordt aan u voorgesteld door Daan Visser. Ime is een zoon van Auwert 514 en zijn moeder is Daisy C. van de Weidewormer, een model dubbel A-merrie van Omer 493. En de volgende merrie is stermerrie Riskje KV. Ime komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,65 meter. Ime is gefokt en in eigendom van John en Helga Jansen uit Heten. En met nummer 37 ziet u Inse van de Lege Geern. En Inse die wordt gepresenteerd door Iris Wijnstra. Inse is een zoon van Berend 517. En zijn moeder is Brechtje van de Lege Geern. En zij is een stermerrie van Johannes 484. Gevolgd door de ster-sportmerrie Waldfriede van Riep-Ein. Inse komt uit merrielijn 50. Hij heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,67 meter. Inse is gefokt door Ties Fopma uit Gouw en in eigendom van familie Fopma uit Gouw en Irensum. You see group number 10. The numbers 15 and 37. 15 is with the orange band. That's Ime van de Grote Welen. He's a 3-year-old star stallion by Auwert 514. And his dam is Daisy C. van de Weidewormer. And she's a model AA mare by Omer 493. Ime descends from mareline 25. He has a kinship of 17.97%. And his height at withers is 1.65. He is bred and owned by John and Helga Jansen uit Heten. And with number 37, you see Inse van de Lege Geern. Inse is a star stallion born in 2023. His father is Berend 517 and his dam
Brechtje van de Legerkeen, She's a Star Mare by Johannes 484. Ince descends from mareline 50. He has a kinship of 17.97% and his height winners is 1.67. Ince is bred by Ties Fopma in Gouw and his owners are Ties Febberly Fopma in Gouw en Jinsum. Groot naar voren weglopen, ik moet mooi rustig, juist. Dat je daar een beetje grip op krijgt, mooi, braaf. Want anders dan moet je te veel in de hand ophouden, waardoor hij dan tekort wordt. En dan loop je eigenlijk vast, dan loop je letterlijk vast. Ja, ja precies. Zo. Kijk, als je het iedere keer met een kleine ophouding een beetje op kan vangen en je kan het weer laten zakken naar voren, dan krijg je steeds meer controle. Zo. Zo, niet te groot, Iris. Ietsjes kleiner. Als je hem op kan vangen, iets rustiger. Zo, ja, braaf. En ook een keer weer stappen tussendoor, Iris. Oh. Ja, dit werkt dan. Braaf. Oh. Juist, juist. De wand gebruiken, dat hij op kan vangen. Kijk, en dan kun jij de hand weer een beetje weg. Zo, ja, precies. Ja. Goed. Juist, braaf. Zomaar eens een beetje wenden, Iris. Zo erachteraan. Ja. Mooi, braaf. Ja, draag maar weer weg. Braaf. Ja, heel veel in de wending, Iris, dat hij zich makkelijker, ja, in de wending, makkelijker over de rug. Zo, ja. Goed. Een keer weer opvangen nog, Daan, dat hij niet te groot in de hand gaat lopen. Oh, ja, braaf. Zo, ja. Dat is wel een mooie houding, hoor, wat hij daar deed. Ja, dus iedere keer even een beetje opvangen en dan weer toestaan. Dan zet je hem iedere keer weer op eigen benen. Je hebt tijd. Je neemt gewoon de tijd. Zo. Ja. Precies. Een keer opbouwen naar een galopje, Iris. Zo, ja. En ook in de galop, Daan, hand een beetje makkelijk. Hand een beetje voordrukken. Ja, dan laat je hem daarin op eigen benen komen. Zo, ja. Daar naartoe. Juist, daar naartoe. Goed. Ja. Dat werkt, Iris. Gewoon doorrijden, gewoon doorrijden. Hou buiten teugel bij. Rij gewoon door, spring vanzelf terug. Maar goed steun houden aan de buitenkant. Goed steun houden aan links. Ja, dan wendt men een keer vaker af. Zo. Juist, dat. Zo. Ja, goed. Braaf. Gewoon steun aan de buitenteugel. Hou aan links, hou aan links. Ja, klaar, het is al klaar. Braaf. Goed zo. Als je stapt, Daan, laat hem erin zakken, dat hij niet te hoog opstapt. Hè? Dat hij wel vloeiend over de bodem. Anders wordt de stap net een beetje danserig. Dus uitschuiven, dat die stap los over de rug. Ja, daar achteraan. Mooi. Ja, goed. En weer opvangen. Oh, niet te groot, Iris. Niet al te groot. Oh, juist. Een beetje zo bij elkaar houden. Anders wordt het zo lang. Braaf. Precies, dat leert. No? Dat hij dat mooi... Ja, daar achteraan. Dat is goed, dat is goed. Die kant op, Daan. Ja, mooi.
Zo de overgangen rijden. Zo, braaf. Ja, zo stappen, Iris. Nou laat hij die hals naar voren erin zakken. Stap door, stap door. Ja. Goed. Ja. Ja, braaf. Klein tikje voor je uit. Daan, ja, klein beetje voor je houden. Hey. Daar is een werk leren. Ja, dat is goed, dat is goed. Zo. Juist. Ga maar mee, hè. Ga maar mee. In de hand, ga maar mee. Juist. Druk dat maar voor je uit. Braaf. Ja, dat is goed. Zo voor je uit, van je af. Ja. Mooi. Juist. Oké. Ja, nou wordt het al rustiger, Iris. Braaf, kun je weer draven. Zo. Ja. Hij komt op lengte, Daan. Hij begint er op te zoeken. Zo, ja. Dat is belangrijk, hoor, dat hij zo de hand meeneemt. Ja, en dat je hem daaruit kan schuiven naar voren. Zo. Ja. Goed zo. Dat. Zo uitschuiven, Daan. Mooi. Dat wordt stappen. Juist, dat wordt stappen. Goed zo. Zo, ja. Mooi. Ja. Heel goed. Ja hoor. Als hij dat vertrouwen maar heeft, Daan, dat hij zo de lengte wil nemen, dan krijg je hem veel losser, losgelatener in de bovenlijn. En dan komt hij veel meer tot marcheren, tot schrijden. Mooi. Ja, mooi. Dame en heer, bedankt voor de presentatie en succes verder in de opleiding. Met dank aan Daan en Iris voor het voorstellen van Ime en van Inze. En dames en heren, we zijn eigenlijk toegekomen aan de laatste hengst in deze presentatie. In groep 11 en hengst nummer 12. En hengst nummer 12 is Wietse van Brabantshof. Wietse is een 3-jarige sterhengst, een zoon van Fouke 520. En zijn moeder is Jitske van de Zorg en Genot, sterpreferente merrie van Norbert 444. En de volgende merrie is Pleunie NMK, een stermerrie. Wietse komt uit de merrielijn 36. Hij heeft een verwantschap van 18,22%. En een schofthoogte van 1,63 meter. Wietse is gefokt door Jan van Nooy uit Beuzegem en in eigendom van Jasper van Manen uit Kesteren. Hij wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. And ladies and gentlemen, here we have the last young stallion of today for group 11. This is stallion number 12, Wietse van Brabantshof. And Wietse is a star stallion born in 2023, so he's 3 years old. He's a son of Fouke 520
Het is Dam is Jitske van Zorg en Genot. She's a star preferred mare by Norbert 444. Wietse descends from mareline 36. He has a kinship of 18.22% and his height with us is 1.63. Wietse is bred bij Jan van Nooy in Boysegem en oud bij Jasper van Maden in Kesteren. En Wietse is presented to you by Shannon van Maden. Zo de hand mee. Ja. Zo. Goed zo. Die kant op. Ja, braaf. Zo, ja. Ga maar rustig mee. Daar waar je voelt van, oh, ik kan een beetje toestaan, nou, dan ga je mee. Daar waar je nog een beetje bij moet sturen, ja, dan heb je geen keus. Mooi. Die lijn. Ja, braaf. Goed zo. Die lijn, hoor. Die kant op naar voren. Ja. Zo. Nog een keer weer een overgangetje terug. Braaf. Dat nog even die frissigheid er een beetje afgaat. Iets optillen met je hand. Druk hem naar voren. Ja, ja, precies dat. Zo, ja. Precies. Zo naar voren. Ja, mooi. Goed gedaan. Zo krijg je je overgangen mooi gehoorzaam aan de hulpen. Ja. Ja, braaf. Ga maar mee. Zo, dat werk. Ja. Ja. Kijk, dat mag, dat mag, dat mag. Ga mee, ga maar mee. Braaf. Zo. Goed gedaan. Goed gedaan. Juist. Zo leren naar voren, daar naartoe te lopen. Ja. Ja. Ga mee. Dat is goed. Voel je dat die eerst nog een beetje gespannen is in de bovenlijn? Nou, dan ga je zit ietsjes lichter. En dan laat je hem lekker zo mee naar voren afrollen. Braaf. Juist. Laat die de rug beter los. Dan kun je ook wat meer gaan zitten. Dan kun je hem nog een keer een beetje aandrukken. Maar eerst dit. Het moet eerst die rug een beetje ontspannen. Die kant op. Ja. Zo, dat is goed hoor. Zo rijden mooi naar voren tegenaan. Ja. Zo. Oké. En als je stapt, weer uitschuiven naar voren. Dat. Dat. Ga maar mee. Ja. Ga maar mee. Ja. Ja. Daar. Daar. Zo. Ja, braaf. Druk hem nog maar een keer aan. Zeg, doe maar jongen. Je mag van mij naar voren. Doe de hand maar mee. Ja, dat werk. Zo. Druk hem maar aan hoor. Stap maar door. Ja, mooi. Daar komt het hè. Braaf. Goed zo. Hey, dat werk hoor. Zo ja. Juist. Zo het hoofd ervoor houden. Ja, ga mee. Ga eerst mee. Laat dat eerst afrollen naar voren. Braaf. Kijk, dat is mooi. Ja, dan komt hij ook mooi naar de loodlijn toe. Laat dat eerst maar even gaan. Juist. Juist. Heel goed. Heel goed. Nou, en dan ga je rustig een beetje opvangen. Maar eerst zorgen dat het daarheen, ja, dat het af kan rollen. Juist. Ja, hij wil. Braaf. Goed zo. Oké, oké. Zo, ja. Kijk.
Dat is mooi. Mooi. Heel goed. Zo, ja. Braaf. Ja. Kijk, en dan komt dat tempo vanzelf weer rustiger. Zo erachteraan. Goed zo. Ja, daar naartoe, hè, Shannon. Dat is mooi. Zo naar de hand toe, hoor. Ja. Kijk. Dan komt er rust in het lichaam en rust in de benen. Want dan kan hij het mooi over de rug afmaken. Juist. Goed zo. Kijk. En daar krijg je ook stap. En dan wordt hij losser in zijn bovenlijn. Heel goed. Zo krijg je stap. Ja. Dat. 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 Juist. Doorstappen. Tussen twee benen. Doorstappen naar voren. Door laten treden naar voren. Ja. Door. Door. Ja. Goed. Juist. Zo. Oké. Mooi hoor. Zo leer je mooi te ontspannen en losser te worden. Ja, zo krijgt hij de kans om zijn lichaam op een betere manier te gebruiken. Zo, ja. Dat is mooi hoor. Ja, ook Shannon bedankt voor de presentatie deze ochtend. Mooi, graag gedaan. En bedankt ook Johan voor de toelichting en voor de hulp bij de presentatie van de hengsten vanmorgen. En Iris voor het gezelschap houden van Shannon en Wietse. Dat wordt bijzonder op prijs gesteld. Dames en heren, dit was de laatste hengst en daarmee ook de laatste voor vandaag. Bedankt aan de HKC en aan de verrichtingsjury en alle mensen ook achter de schermen die deze dag fijn begeleid hebben. Wij zien u heel graag morgen vroeg om 9 uur weer terug. Dezelfde plaats, met dezelfde mensen en met een 17-tal andere hengsten. Graag tot morgen. Oh, ladies and gentlemen, that was the last stallion of today. Tomorrow we'll be back at 9 o'clock again with the live stream and 17 different stallions. Hope to see you again tomorrow. Thank you for watching and bye.